moest van de meer doen van met een heftig reden. Wat zullen we doen? De accu. Accu zullen we controleren, klopt. Die. De stoel goed weer. De gordel. De gordel. De gordel goed is. En we staan die hoor je met je voeten op. Op de leppels. Op de leppels. Als de leppels goed zijn. Ben je mooi jocht? Zit je een krul nog op? Ze vers zitten? Ja. Nee, probeer hoe de heftig werkt, ja? Oh, dit is de hendel van hem heen. Hoe gaat het nou? Wat had ik nog vergeten? Morgen. Dikke fout. Ja. Altijd goed om te denken, hè? Nou, weer maar een handje naar achteren. Recht achteruit rijden, hè? Dan gaan we daarheen. Bij dat komt, naar achteren. Ja, maar. Dat ging nog goed. Ja. Is dat al eens vaker, Dian? Ik doe het wel eens vaker op een heftruck bij het loonbedrijf. Ja. Dus eigenlijk is het al wel. Ja, ik ken het al een beetje. Ja. En wat moesten ze nou doen? Slalonnen. Ja. Doe ik werk op een heftruck? Nee, ik doe werk bij een boer. Ik rij op een dikke MF. Doe maar. Ja, ook met voorlader. En daar zit ook wel eens een pelletlepel op. Daar pak ik ook wel eens een pelletlepel mee, de pellets mee op met de trekker. Dus eigenlijk is het ook een sneden koek vandaag. Ja. Ja. Als de voort nog op de rem, dus als we eerder willen, dan maak je de voort van de rem en dan gaan wij achteruit. Maar wat maakt er eerst al, wat we eerder kennen? Handrem, heel goed jongen. Dan maar langs moet je weer omdraaien. En een mooie recht eerst, dan gaan we naar de overkant. Ook een mooie recht uit rijden. Stuur mooi recht. Perfect joh. Hey. Voor mij ging ook best mooi, hè, Pier? Kijk die jongen, dat is geweldig. Ja, hè? Ja, dat zei Johan eigenlijk, hè? Ja. Een van de beste. Ging het laatste stuk even wat sneller. Maar al rustig om, hè? Ja. Dit is genetisch vandaag. Ja. Ja, het is een van de echt betrouwers. We hebben wel eens over denkjes bij die, maar dat gaat gauw op mij even naar het bos en we zijn te visken. En waar ze bij me naar een boer daar die had een heftruckje en een shoveltje. En dat vinden de jongens echt vinden ze geweldig. Nou, en toen kwam dit te praten. De eigenaar van dit bedrijf ken ik dan. En hij zei, je mag eens even deel komen met de groep. Maar ze hebben daar een mooie dag van. Wat wie de vraag? Wat weer het? Vetjes. Ja. En heeft ze wat keurig te plakken liggen? Ja, prachtig zomaar. Ja. Dan is het even bij voor jij die. Ja, ik heb wel eens vaker gereden. Maar ik had er geen certificaat voor of zo. En wie er nog wat nice voor die bij? Of? Ja, er zit altijd wel wat nice bij, maar ik wist ook wel wat. Dus. Ja, want je bent al aardig op hecht, hè? Ja, ik kreeg een boekje mee, dan moeten we even leren. Ik weet net of iedereen dat ding had, maar ik een beetje. Ja? Ja. En men gewoon die had vandaag mensen slept. Ja, die bent er van een mooi size hoor. Oh. Nou, dan denk je dat is al heerlijk. En Dan nog zien ze erom. En dan moesten we van de morgen nemen op een wachtje, die komt dan altijd met een taxi. Nou, dat ben 3 jaar werken. Dat we ben op de kant maar uitreden en we onderwijs oppikt. Ja, geweldig en dat. En besteek die man. Het is heerlijk om een sok aan de slag te gaan altijd. Ja. En als dan zorgt hoe best dat ze gaat doorgedaan is altijd, dan denk je dit verdien je zeg. Even een dag eruit, even wat anders. Ja, ik ga je gewoon aardig doen met deze man. Wij was een messendag, wij was een ruzie onder maar niet wordt langer dan 2 minuten. Dat kennen we al hier net. Dat hebben we al hier gewoon. Dan zijn we samen bij bijna. Maar dit is net de eerste keer, hè? Nee, ik had het samen mogen dienen, dus ik wist wat ik moest doen. Ik ken mezelf wel als het nodig is. En dochter ik bij mij? Ja, op het heen net. Want ik ga naar het werkwerk een heftruck met broeken. Maar ik ben wel op ziek naar je werk met een heftruck eventueel. Ja. Dus, ja. Nou, dan kun je nou mooi via hier even solliciteren. Ja. Ja.
Nou mensen, bij deze, wanneer er mensen zijn die mij nodig hebben als heftuigcertificaat en mij willen hebben als werknemer, dan kunt u mailen en bellen naar Mooi Zeldsum. Nou. Wat is dat, Jan? Oh, dat is een dik stukje beton. En dan wil ik meer je net over knoeien. Waar komt het van? Komt u de tuinwaai. Zo. Dus wie stond opknappen? Ja, achterhoors had ik alles een beetje verloren. Dus nou, je schutting zat en zo. Zo wat. En dan kom je blok en beton zien. Ja, die kleven net zien kan, maar ja goed. Ik ga hem eruit verrotten, dus hij is eruit. Dat mag je in bak nummer 8 en in de wasje kan je in nummer 9. Wat dacht je? Fut met de brood? Ja, maar doorleiden in het hak, hè? Wat meer allemaal. Je bent er hier bij. Ja, maar dat mag echt. Maar dat moet je mij nemen. Of ben je te laat, hè? 16 in de regen voordat wij komen, ja. Wat is dat nou voor doel? Ja, dat wordt het eerste werden. Ja. Ze hebben allemaal haast hier in dat woord. Dat waren nou vroege vogels. Wat? Alle weken hebben we hier vol. Alle weken. Maar dit soort gwot. Maar koelkasten en televisies en vriezers enzovoort. En is dat dan allemaal gwot wat echt al is? Of heeft er ook wel eens van, nou, dit hier nog wel eens even mic in? Die televisies, maar die dikke kont erachter, de meeste doet nog. Maar dan worden die plat en dan maakt het voor. Ik ben Sijs Kastanjeboom van de buurman. Net iets van jezelf? Nee, en die vallen bij mij op het heem. Geen probleem, ja. We gaan een mooi bij hem, dus zo.